Durdenbocht uit Venray. Eigenlijk komen zo'n leuke, dames en heren. Kom maar naar boven, ja zeker. Ja, dames en heren, gaan ze naar boven. En dit is weer natuurlijk een bekende speler in het noorden, een keer helft van de provincie. Wat zeg je? Dat zeg ik toch, Leunen? Ja. Maar dat veld, of ze doen wel of nee, dan nog van Venray. Ik heb even gekeken. Nee, je moest hier nog de van Leunen. Ze zijn hier in Venray. Maar kijk eens verder in de club. Ze zijn uit de buurt van Venray. Ja. Maar van Leunen zijn ze. Leunen. Ja. En speciaal voor die gelegenheid hebben ze zich goed gedost als in stil. Hoogheden die hier terug zo meteen komen te ruiten. Ja, en ze gaan nog het jaar met, dat zie je natuurlijk ook. Maar we gaan het niet langer maken dan nodig is. Ik kijk nog eens even naar de volk van deze prins. Zit je bekend zo wie meneer? Eén moment, we moeten heel even wachten. We hebben namelijk immers de missie Trump. Ja, daar hebben we inmiddels gevonden, dames en heren. Ja. Deze meneer was in trompetkweet. Applaus alsjeblieft. Ja. Alles in gebeuren. Kijk, zo hebben we gedaan. We gaan snel nog het filmpje instarten. Jury klaar. Is de jury zoiets? Jury is veilig. Kijk eens. Jongens, succes. El pinche sueño, a las 3 de la mañana, jalando la pinche banda, que baile el que traiga el polvo,